Goedemiddag alweer. We zijn bij de 69e editie van de Ronde van Overijssel. De vierde wedstrijd in de Holland Cup. We zijn in het prachtige Rijzen. Het is toch wel al een klassieker. Der klassiekers, zou kun je het wel zeggen. 69e editie alweer. Met Volker Wessels, de thuishaven van Volker Wessels. Die rijden natuurlijk met Koen Vermeld voort. Kan hij zichzelf opvolgen? Dat is nog maar de vraag. Hij heeft in ieder geval een sterke ploeg met zich mee. Volker Wessels, een van die Nederlandse continentale ploegen die hier aan de start staan. Zoals ook deze Nederlandse ploeg met Metrek Solarwatt. Met Thijs de Lange, de Zeeuwse renner. Een beetje van de heuvels. Ook internationale ploeg hoor. Zoals IF Education en Tour de Titema. Met de comeback van Hartijs de Vries. Hoe is het om weer terug te zijn? Om weer zo'n rugnummer op te spelden? Ja, top natuurlijk. Het heeft lang geduurd. Dus ik ben echt blij dat ik er weer bij ben. Ja, het heeft ontzettend lang geduurd. Echt een zwaar ongeluk gehad in de winter. Revalideren, dan terugkomen. Hoe kijk je dan naar de prestaties van de ploeg? Want ja, de afgelopen weken gaat het wel heel erg goed. Bouw je dan dat je er niet bij bent? Of kan je er toch van genieten? Oh, zeker. Ik kan er zeker van genieten. Maar natuurlijk, je wil er zelf een onderdeel van zijn. Ik denk dat dat ook topsport er eigen is. En dat is ook goed. Maar ik ben er nu wel blij dat ik er nu weer gewoon bij ben. Ja, hij is er dus weer bij. En wie er ook bij is, daar rechts in beeld, Rob Harmeling. Woont in Hellendoorn, hier niet ver vandaan. En won in 1986 deze Ronde van Overijssel. Hij kan het dus goed uitleggen waar je moet zijn. We starten in ieder geval bij het parkgebouw hier in Rijzen. Internationale deelnemers, waaronder deze Luxemburgse, Deense ploeg. Vooral Luxemburgers, met Colin Heiderscheid, de kampioen uit Luxemburg. Daar in het rood-wit-blauw. Nationaal kampioen van Luxemburg. Koen, wat is er aan de hand? Wat is er aan de hand? Vertel, weet ik niet. Je hebt al 2 weken niet gewonnen. Ja, dat klopt. Ja, ik denk dat er niet zo heel veel aan de hand is. Vorige week een beetje ziek geweest. Ja, en dan zit het soms even niet mee. Ja, dat kan ook. Beetje ziek geweest, weer helemaal hersteld? Ja, dat zeker wel. Het was niet direct heel erg. Maar wel net de dag voor de koers. En dan mis je toch een beetje de power om wel echt mee te doen. Dus op hoop van zegen toch wel gestart. Maar het zat er helaas niet in. Ja, dan is dat nou eenmaal zo. En dan is het er vandaag gewoon weer vol voor gaan. Vorig jaar hier gewonnen. Wat zijn de plannen voor vandaag? Weer winnen. Ja, ik denk dat we dit jaar weer met een heel sterk blok staan. Verschillende jongens die gewoon hebben laten zien dat ze goed in orde zijn. En dat ze hier ook voor de winst kunnen rijden. En, ja, daar gaan we zeker gebruik van maken. Maar uiteindelijk is er maar één ding wat telt en dat is winnen voor ons. Dus daar gaan we voor. Ja, alles voor de overwinning. 12 uur was het zover bij dat parkgebouw in de gemeente Rijssen-Holte. Hier de burgemeester, zo trots als een pauw hoor. Pas burgemeester Jurgen van Hout. Die mocht om 12 uur het startschot geven voor 203,4 kilometer. Een van de langste klassiekers van Nederland. Om 12 uur gingen de 165 renners van start voor dus die 200 kilometer. Waarvan de eerste 6 kilometer geneutraliseerd, u kent het ondertussen wel. Achter de motoren van de jury reden we het dorp uit. Een prachtig rondje. Ja, zoals de naam het al zegt, we gaan bijna heel Overijssel door. Ja, we hebben een aantal bergen die we gaan beklimmen. En er zijn rondom Almelo aan het rijden. En dan werd het peloton op gang geschoten. En wat wel opvallend was, het was niet eens meteen aanvallen. Het tempo werd wel de hoogte ingetrokken door de renners van Leopard. Maar het was niet zo dat renners stonden te wachten om te demareren. Het was een hele relaxte ochtend bij de start. Er was ook weinig wind en dat zorgde er dus voor dat we met een compleet peloton van start gingen op naar die 200 loodzware kilometers. Die 200 kilometer door Overijssel. Ja, ik heb het al gezegd, maar het is een prachtige klassieker. En dit zijn de live beelden, terwijl we ondertussen een kopgroep hebben waar we het zo meteen zeker over gaan hebben. Maar niet voordat ik de man naast mij... Verwelkom, Mark de Maar. Ja, goedemiddag. De Ronde van Overijssel. Ik heb eventjes rondgekeken en het natuurlijk aan jou gevraagd. Terwijl we hier de namen zien van de kop van de wedstrijd. Met Appelbaum, Dracht, Lamberink en Koos Jeroen Kerst. Die zijn echt net voordat de uitzending begonnen is, zijn ze weggereden. Eerst met 3 man. En uiteindelijk kwam Dracht er ook nog bij. Kopgroep van 4 man. Ja, Mark, goedemiddag.
Goedemiddag. 20 jaar geleden, doet dat pijn? Toen reed jij de Ronde van Overijssel. Ja, was het nog maar 20 jaar geleden. Ja, mooie tijd toch? Toen is mijn fietscarrière eigenlijk nog beginnen. Ja, dit waren toch wel hele mooie jaren. Mooie wedstrijden ook. Ja, want dit is echt... Wat maakte, ik heb het nu al heel vaak gezegd, maar wat maakt dit zo'n mooie wedstrijd? Nou, ik denk... Ik zat in de tijd bij een team uit deze regio. Tegeltoco heette dat. Leuwik Tegeltoco. Het was eigenlijk een heel goed opleidingsteam. Veel profs afgeleverd. Een team dus wat hier gevestigd was, wat hier zijn uitvalsbasis had. Met dus ook veel renners uit de regio. Dus dit was eigenlijk... Deze koers, Ronde van Overijssel... Dat was eigenlijk belangrijker dan het Nederlands kampioenschap. En koers ook met een rijke historie. Ik denk dat we trouwens deze koers... We zouden deze koers bijna een monument kunnen noemen, denk ik. Dus, zeker in Nederland, zeker. 69e editie alweer. Rijke historie, veel verhalen, dus veel mooie verhalen. Dus ja, dat helpt de beleving natuurlijk wel. Schitterend parcours, selectief parcours. Eigenlijk alles zit erin. Van wat open stukken, open gedeeltes waar de wind vrij spel heeft. Staat vandaag trouwens niet heel veel wind. Maar ja, er zit toch ook wel de nodige hoogtemeters in. En het is veel draaien en keren. Dus best een selectieve wedstrijd eigenlijk. Ja, Stijn Lamberdink zien we door het beeld schuiven. Renner van Senza Kanjes voor Kanjes. 21 jaar nog maar. En deze heeft al een stuk meer ervaring. Koos Jeroen Kers. Dat is 36 jaar oud, rijdt al heel wat jaren in het Nederlandse peloton. Reed ook bij het Babydump Cycling Team. Van die goede continentale teams van een aantal jaar geleden. Je noemde hem al bij de start. Ja, ik zag hem rijden. Ik denk dat is een jongen die misschien wel ten aanval gaat trekken. Nou, en dat doet hij. Koos Jeroen Kers dus hier in deze kopgroep. Kopgroep van 4 man. Lammerdink, Koos Jeroen Kers, Henry Johannes Appelboom. Die waren weggereden. En Ruben Dracht, ziet hem hier in beeld, was de laatste die aan wist te sluiten. Een ploeg hier uit de regio. Net op tijd trouwens. Had dat gat niet heel veel groter moeten laten worden. Anders was het toch een lastig verhaal geworden om aan te kunnen sluiten. Maar nu, nou, als deze mannen een beetje geluk hebben, dan gaan ze hier nogal wat kilometertjes voor het peloton uit kunnen rijden. Henry Johannes Appelboom, de Duitser. Hij is een van die renners in deze kopgroep. Ik vind het toch altijd weer spannend als de uitzending begint. Het moet voor die renners ook wel spannend zijn. Ja, ook, ik bedoel, in dit peloton, de gevestigde namen, mannen, die kennen wij natuurlijk allemaal wel. Die herkennen wij met onze ogen dicht zelfs. Daar kunnen we nogal wat verhalen over vertellen. Maar ja, het peloton is natuurlijk ook aangevuld met nogal wat clubteams. En met wat mindere goden. Of juist jonge talenten die zich in de kijker moeten en kunnen rijden. Casper van der Woude trouwens. Dat is een mooi voorbeeld van. Maar daar komen we later deze uitzending waarschijnlijk nog wel even op terug. Want ik verwacht er nogal wat van. Maar als dan die uitzending zo begint. Dan is het toch snel even informatie opzoeken over de renners in de kopgroep. Als je ze niet kent. 15 continentale ploegen aan de start. Zullen we hier het algemeen klassement zien van de Holland Cup? Zo staan we ervoor met Koen Vermeldvoort. 180 punten. Martin Spluto, 120 punten. Laurens Rex. En de winnaar van de Arne Waller Memorial, Rasmus Begwalling, zien we op plek 4. Mooie top 10. Wat een inspanning, hè, leven die daar. Zo, wat een finale. 30 kilometer solo, denk ik. Ja, weet je nog dat wij het hadden over die beenstukken die hij aan had? Ja. Dus dat we dat best wel verrassend vonden, de zonscheen. Maar dat waren van die aero-beenstukken. Dus dat is natuurlijk een beetje de sokkenregel omzeilen. Door gewoon beenstukken aan te doen, wat ja, volgens de regels gewoon mag. Ja. En dat waren van die aero-beenstukken. Daar werd mij op gewezen door een renner in het peloton hier. Ja, Jero, was die dan? Ja, nee, zeker. En het heeft gebaat, want hij won. Ik zat zijn vuil nog even, of zijn Strava-vuil terug te kijken en te analyseren. En wat me dus opviel, is dat hij eigenlijk helemaal niet zo'n absurd hoog gemiddeld wattage
reed over hij de was zo 30 kilometer. Nee, nou maar precies. Dat is wat je daaruit kunt opmaken. Ja. Ik denk dat er genoeg renners in dit peloton rondfietsen die zeg maar qua inspanning dat ook hadden gekund. Maar ja, die dus niet zo hard vooruit gaan omdat ze simpelweg niet zo aero waren. Ja, het is toch wel interessant en grappig om te zien. Er zijn natuurlijk in dat profpeloton een paar renners mee begonnen. Ja, en ook hier in dit peloton is dat gewoon aan de orde van de dag. Ja, we zijn net voorbij de Lemelenberg. Nog 73,3 kilometer. Renners van Ablok rijden naar voren. En ook Tour de Titema Unibet, ook zij voor in het peloton. Die hebben wel een moraal boost gekregen na de overwinning van Martijn Budding. Die won afgelopen weekend de Fokkerslag om Woensdrecht. Wist daar naar de overwinning te sprinten. Ja, dat geeft wel moraalsploegen. Ja, nou, trouwens denk ik dat dit team, in ieder geval dat stralen ze wel uit. Heeft ze niet meegezeten, maar volgens mij barstte die van het moraal al het hele jaar. Maar ik denk wel dat zeg maar, die overwinning van Budding, dat zou wel eens, althans dat hoop ik voor ze, het kantelmoment geweest kunnen zijn. Dat was natuurlijk wat er nog ontbrak. Een klinkende overwinning. Die hebben ze nu te pakken. Ja, hopelijk zijn ze vertrokken. Vaak zie je dat wel. Bij renners of bij teams, zeg maar. Als dan eenmaal dat succes er is, dan volgt er redelijk snel meer succes. We hebben al een aantal bergsprints gehad vandaag. De Tankenberg, daar werd de sprint gewonnen door Frank van den Broek, renner van Ablok. Zien we daar links in beeld rijden. Dat treintje, daarachter in het treintje helemaal. Een renner met een klein postuur. Hier de sporen van een valpartij bij Niels Wolfenbüttel. We hebben een aantal grote valpartijen gezien. Ja, vraagt wat assistentie van de ploegleider, waarschijnlijk. Ja, toch naar als je zeker in zo'n vroeg stadium onderuit gaat. Slecht voor de moraal. Meestal qua pijn. Marien Bogert die via de berm naar voren rijdt. Ja, daar ontkom je niet aan als je koerst in Nederland. Mooie beelden vanuit de lucht. De ronde van Overijssel, we hebben dus een aantal bergsprints gehad. Ook de Keuperberg, daar won Timo de Jong. En zojuist ook de Lemelenberg, waar Appelbaum, de Duitser in de kopgroep, de sprint wist te winnen. Dat betekent dat we eigenlijk een beetje linksaf gaan op de kaart, richting het zuiden weer. Komen we zo meteen langs de Luttenberg, richting Hellendoorn. En dan het prachtige stuk van deze regio, de Sallandse Heuvelrug. Dat gaat ongetwijfeld mooie beelden opleveren. Dan hebben we nog de Holtenberg. Via Holten-Markelo komen we in Rijzen aan. Waar we nog een aantal plaatselijke rondes gaan doen. Een ronde van 7,1 kilometer. En dan weten we wie de opvolger gaat zijn van Koen Vermeldvoort. Ik ben benieuwd. Nou, hij kan zichzelf natuurlijk ook opvolgen. En we hoorden het net al in dat startfilmpje. Over dat hij ziek is geweest. Maar ja, als er iemand is die weer terug zou kunnen komen, zou het Koen wel zijn. Ja, en ook wat natuurlijk helpt. Ik bedoel, die man heeft inmiddels zoveel ervaring, zoveel kilometers in de benen. Die is zo taai, zo hard. En meestal zie je dat soort renners toch ook weer wat sneller herstellen. Ja, en hij maakt zich natuurlijk niet meer druk, hè. Ik bedoel, als hij wint of niet wint, natuurlijk, hij is gemotiveerd. Tot op het bot wil hij hier wat laten zien opnieuw. Maar ja, als het niet lukt, ik bedoel, hij heeft niet die stress, weet je, wat die sommige jonge renners wel hebben. Die bijvoorbeeld daar al aan kapot gaan of in ieder geval energie verspillen de dagen vooraf gaan. Zeker als de voorbereiding dus deels in het water is gevallen. Ja, dat heeft hij natuurlijk niet. Daar zal hij geen slapeloze nachten meer van hebben. Ervaring. Genoeg. Zo, hier toch al wat dingen gaan gebeuren. De smalle baantjes. Richting Luttenberg, richting Hellendoorn. Martens Bruto daar en Stijn Appel. Loijs. Frank van den Broek.
paar renners van Matek. Dit is het tempo opvoeren. Ablok weet precies wat ze aan het doen zijn. Het wordt hier smal. Het blijft ook nog even smal. Je hebt nog 70 kilometer te gaan. Zijn het de mannen van Paul de Bak die gas gaan geven? Ja, sterk blok hoor. Hebben ze vandaag naar Reizen gebracht. Naar die Ronde van Overijssel. Wel een renner minder ten opzichte van andere sterke formaties. Ja, het is een druk schema dit weekend. Veel koersen. Gisteren is het H4A belofte weekend begonnen. Tweedaagse. Daar rijden ook heel veel van deze ploegen. En dan is morgen nog de nummer 1 Limburg trofee. En dan zijn er ook nog een aantal andere wedstrijden. Parijs-Roubaix. Parijs-Roubaix. Espoirs. Ja, dat is toch altijd wel een koers waar ik naar uitkijk. Ja, dat is ook wel natuurlijk een beetje de reden dat zo'n Jumbo of DSM hier niet zijn. Gok ik zo. Dat denk ik ook. Ja, ook die ploegen werken een echt druk programma af. Ergens is het ook altijd wel wat lastig. Ergens vind ik ook wel dat ze eigenlijk een soort van verplicht zijn om deel te nemen aan dit soort wedstrijden. Want daar profiteren ze uiteindelijk zelf ook van. Hè? Dit soort wedstrijden dragen eigenlijk het Nederlandse wielrennen of het amateurwielrennen al jaren. En ook Jumbo en DSM, ook zij trekken hun talenten zeg maar uit dit soort competities. Dus het peloton is aardig op gang gekomen. En we zien dat het verschil met de kopgroep nu al heel erg klein wordt. Het was net bijna een minuut. Zijn de mannen van Ablok gas gaan geven en nu worden ze zo'n beetje ingelopen terwijl we Hellendoorn inrijden. Ja, en dan komen we straks bij de Holteberg. Daar heb ik me in mijn eerste selectie gereden. In het district Noord-Nederland. Die hadden een eigen selectie. En met dat gewest of district, zoals dat heet, namen wij deel aan de nationale competitie. En we deden dan in het voorjaar, of in de winter en in het voorjaar, deden we daar tijdritten, die Holteberg omhoog. En dan de snelste renners, die werden dan geselecteerd voor de eerste klassiekers. Oh, mooi. In welke leeftijdscategorie was dat dan? Ja, nieuwelingen, junioren, dus 15, 16 jaar oud. Ja, de motoren gaan er langs en dan weet je als koploper natuurlijk ook genoeg wat er gaat gebeuren. Dan komt zometeen dat peloton eraan. Dat zien we hier. In de straten van Hellendoorn. Een paar drempels daar. Langs de molen. Maar en dan is het peloton weer compleet. Ik ben wel benieuwd. De mannen zijn natuurlijk niet voor niks die koers hard aan het maken. Ik vermoed... dat ze er nog een schepje bovenop gaan doen op die Holteberg zometeen. Om gewoon peloton uit elkaar te rijden. Het is natuurlijk nog heel ver naar de finish. We willen er gewoon een harde koers van maken. Wat misschien wel in het belang is van Pluto. Snel aan de meet. Vooral als de koers zwaar is geweest. Ja, dat is een renner die die we vanochtend ook eventjes spraken voor de start. Martins Pluto dus, een led, rijdt voor Ablok. Uit woonachtig in Den Haag, een Haagse led. En dat is wel de renner waar ze het voor gaan doen vandaag. Een renner die al heel veel podiumplaatsen bij elkaar gefietst heeft. Afgelopen weken heel goed in vorm. Dus laten we eens eventjes naar hem gaan luisteren. Oh, het geeft moraal. Sowieso zijn we met de ploeg heel goed bezig. We rijden bijna elke week wel podium. Eén koers gewonnen met Jesper tot nu toe. En het zou heel mooi zijn als we vandaag weer kunnen winnen. En als het met mij is, dan is het mooi. Maar ik denk dat we heel veel andere jongens hebben die ook vandaag kunnen winnen. Ja, want jij bent er al heel vaak dichtbij geweest. Je bent in orde. Ik ben zeker in orde, maar vandaag is weer een nieuwe koers. Dus we moeten kijken hoe het gaat. Maar ook dit is wel een koers wat jou op het lijf geschreven staat. Wat wordt het voor koers? Nou, ik denk dat het een lastig koers wordt. Het is een lange koers. Niveausverschil is hier best wel groot, want je rijdt met clubrenners en continentale renners. En in de finale moeten we gewoon een overtal creëren. En dan als het een sprint wordt, dan denk ik dat ik op dit moment een van de rapste ben. En anders moeten we een andere kaart uitspelen. En wat voor kaart zou dat dan zijn als het geen sprint gaat worden? Ik denk dat de thuisrijder Jelle Joannink en Lars Lohuis, die zijn ontzettend goed in orde. Dus ik verwacht heel veel van die jongens, want die hebben heel veel moraal, vooral Jelle. Dus ik zou die jongen echt opschrijven voor vandaag. Ja, er staat geen wind, dus we denken allemaal, oh, dit wordt een massasprint. Maar het parcours kan er toch anders over beslissen. Ja, ik denk dat het wel een groep sprint wordt van een
redelijk grote groep. Omdat het, ja, er staat weinig wind, het is een mooie dag. Maar het is draai en keer, het is lang. Maar en de sterkste renners zullen overblijven. Dus ik verwacht een groepje van 50, 60 man die je wel voor de overwinning gaat sprinten vandaag. En daar hoop jij natuurlijk bij te zitten. Zeker, en dan gaan we hopelijk iets harder sprinten als vorige week. En dat ik dan op hoogste treetje sta. Ja, 8 man rijden de weg. Een kopgroepje probeert weg te komen. Jordan Habets daar met de gele helm. Ook Timo de Jong zit erbij namens Volker Wessels. Marien Bogerts lijkt me dat. Rennen van Alink. Lindeman. Marien al met al aardig wat bloed op zijn knieën. Bert-Jan Lindeman, ja. En, maar Thijs de Vries, mooi. Dat we hem weer van voren zien. Ook Frank van den Broek erbij. Kleine renner van Ablok. Klimmer. Ja, die de Vries. Knap hoor. Eerste koers. Na lange tijd kwam zwaar ten val tijdens trainen in Spanje. Werd aangereden. Nog een tijd in het ziekenhuis. Ach, serieus in de kreukels hoor. Er had wat botbreuken opgelopen toch? Ja. Ja, mooi om dan zo'n renner weer terug te zien. En zeker een renner die hier iets kan, want dat heeft hij vorig jaar bewezen, werd hij vierde. Dat dit die bocht is richting de Sallandse Heuvelrug. Ja, toch jammer. Was eventjes prof natuurlijk. Hij rompelt, maar ja, was ook in een tijd dat het allemaal niet echt mee zat. Vader op jonge leeftijd verloren. Had het daar mentaal lastig mee, logisch ook. Ja, en eigenlijk vrijwillig dat contract ingeleverd. Was er even klaar mee, kon zich niet meer helemaal motiveren. Had ook wat last van hartritmestoornissen. Mogelijk veroorzaakt, uiteraard toch wel wat stress. En herpakte zich daarna weer, niet heel veel daarna, maar ja, daarna eigenlijk nooit meer een kans gekregen. Die wel zou hebben verdiend, als je het mij vraagt. Het is nu onrustig weer in het peloton. Heer Frank van den Broek, wat een prachtige naam hè, voor een wielrenner. Ja, ik blijf het zeggen. Het is, die rijden dus met Jelle Johannink, renner hier uit de regio. Althans, een beetje meer Achterhoek. Ik hoop wel dat deze Frank van den Broek een iets andere toekomst wacht. Dat zou wel mooi zijn. Ja, voor Stratton, renner van de EF, de development team van EF. Ja. Die heeft het moeilijk, hè? Die man in het rols daar. Ja. Ja. Is het een van de Japanners? Lijkt er wel op. Ja, het is een van de Japanners. Kariya. Kazutoshi Kariya. Ja, dat is natuurlijk... voor dit doet pijn. Voor dit soort renners, hoor. Ik sprak even met ze voor de start, maar... een aantal hadden nog nooit in Nederland gekoerst. Ja, dan weet je niet wat je overkomt. Nee. Draaien en keren. Veel ellebogenwerk. Maar goed, zo word je wel wielrenner. Dat zal ook de ploegleiding van dit development team hebben gedacht. Frank van den Broek, blijf maar gaan. Heel onrustig, maar dat maakt deze koers erg mooi. In het peloton proberen ze weg te rijden. Over die Sallandse Heuvelrug. Wat is het een prachtige omgeving hier. Nu lijkt het toch even stil te vallen in het peloton. De Heuvelrug is dat gedeelte tussen Hellendoorn en Holte. En voor deze renners gaat het te snel. Ja, veel clubrenners. Hè. Volgens mij zei Pluto dat net al in het interview. Het niveauverschil is erg groot in deze wedstrijd. Daar zijn we hier getuigen van. Ja, echt voornamelijk clubrenners die daar eraf gereden worden. Een lange koers, hè, 203 kilometer. De Sallandse Heuvelrug. Gravelparadijs, als je het mij vraagt. Als ik dat zo moet bekijken vanuit de lucht. Ik denk dat je hier wel heel mooi kan fietsen. Ik weet het wel zeker, als je dit zo ziet. Lindeman. Ik
Kijk daar eens even over zijn schouder. Ja, zonder dat dit groepje volgens mij door heeft, is hij daar wat losgeraakt van het peloton. Ja, Nationaal Park is het dus. Zometeen de Holteberg, wat op de Sallandse Heuvelrug ligt. Peloton is ook niet meer groot hoor. Zeker niet die 165 man waarmee we gestart zijn. We zagen net al een groepje lossen uit dit peloton. Er zijn ook een aantal grote valpartijen geweest. Waardoor wat renners op achterstand zijn gekomen en de koers hebben moeten verlaten. Thijs de Lange probeert het. Met Marien Bogert in zijn wiel en ook Frank van den Broek. Is dat dan weer een nieuwe aanvalspoging? Ze proberen het in ieder geval. En ook deze worden weer teruggepakt. Ja, toch bijzonder. Ablok, zagen die mannen net volle bak op kop rijden. Ik had eigenlijk gedacht dat ze gewoon die snelheid hoog wilden houden tot aan de voet van de Holteberg. Maar zit de snelheid er natuurlijk nog steeds goed in. Maar er zijn wel wat, terwijl we daar op de rug kijken bij Bas Tietema. De vraag is natuurlijk, grote vraag, toch best wel wat mensen bezighoudt. Gaat hij vandaag uitrijden? Hij was in vorm toch, vorige week? Ja, hij reed goed in de Fokkerslag om Woensdrecht. Kon hij ook zeker wat bijdragen voor het team. En nu hier in de Ronde van Overijssel, toch weer een niveau hoger. Een UCI-wedstrijd, een wedstrijd uit de Holland Cup. Ja, dan is het niveau in de breedte net even wat hoger, hè? Ja, we zagen dat net goed met die clubrenners die eraf gereden werden. Dat dat wel echt een verschil is. 15 continentale ploegen dus hier aan de start. Waaronder die bijna alle ploegen dan uit Nederland op een paar na. We hebben er ondertussen ook al heel veel. En een aantal Duitse ploegen. Ja, en inmiddels hebben al die Conti-teams toch ook wel een paar etappekoersen in de benen. En dan, ja, dan gaat het natuurlijk helemaal hard met de vorm. Ja, veel clubrenners ja, die rijden, die moeten het doen met eendaagse wedstrijden. Je kunt eigenlijk niet trainen tegen die etappekoersen. Zoals dat seizoen dus op gang komt of is, dan wordt het niveauverschil alsmaar groter. Zo hier een renner alleen weg is geraakt. Hij rijdt hier alleen. Dat is Rick Ottema van Alink. Sterke renner hoor. Nou, ook Ottema. Geblesseerd. Gevallen. Ja, toch reigt hij de overwinning aan elkaar de afgelopen weken. Een paar criteriums gewonnen, maar ook omloop van de houtse linies. Het gaat dus erg goed met Ottema. Renner uit het noorden van het land. Rijdt dus tegenwoordig bij de ploeg. Stadskanaal? Musselkanaal? Daar ergens ietsje verder zelfs nog, volgens mij. Veenkolonie. Ja, daar een beetje die kant op in ieder geval. Toch een voorsprong bij elkaar gefietst. Rick Ottema, ook hem hebben we natuurlijk voor de start even gesproken. Een renner die altijd kans maakt om de overwinning. Een renner die de laatste dagen heel goed in vorm is. En dat is ook goed voor de moraal van Rick Ottema. Gaat de laatste maand heel goed. Al vaak dichtbij geweest, maar echt winnen dat ontbrak nog. En nu in één keer 3 op rij, dus de vorm is wel goed op dit moment. Ja, wat doet dat met je, die overwinningen? Ja, wel heel veel ontspanning. Ook vanochtend toen ik naar de koers reed, dacht ik ook van ja, het is gewoon makkelijker om nu zo'n koers in te gaan als je gewoon al gewonnen hebt. En ik smijt best wel vaak met mijn krachten om, omdat ik zo graag wil winnen. En nu heb ik al gewonnen, dus dan is het gewoon iets meer ontspanning. Dat het niet per se aan mij is en dat ik iets meer kan profiteren. Maar dat smijten met je krachten, dat blijf je wel doen, toch? Dat is uiteindelijk ook mijn kracht. Dus het zal dom zijn als ik daar niet gebruik van ga maken. Wat wordt dit voor rondje eigenlijk? Wat wordt het voor wedstrijd? Want we hebben het heel vaak over de wind en zo. Die lijkt vandaag een beetje afwezig. Ja, niet te voorspellen. Inderdaad, geen wind. Maar het parcours is altijd lastig. Het is ook een hele lange koers.
Het is een verspreid deelnemersveld, aantal clubteams en beperkte grote blokken, zeg maar. Dus ja, je weet ook niet of er een vroege vlug gaat ontstaan en dat hij gewoon ver gaat komen. Zo hebben we ook wel eens een Ster van Zwolle gereden met 8 mannen die het wegbleven. Dat kan het zo worden, maar ja, de finale na 150 kilometer is in principe ook al zwaar genoeg. Dus je kan ook wel verwachten dat daar iets gaat gebeuren en dat de kleine groep naar de finish rijdt. Maar ja, het is moeilijk om echt duidelijk te voorspellen. Riek Ottema won de omloop van de Houtse Linies. Dat was een ijskoude editie dit keer. Versloeg daar Lars Oreel en Koen Vermeldvoort. Dan is het wel heel koud. Als je Koen Vermeldvoort kan kloppen in een sprint. Dat was het, een sprint van een kleine groep. Dit moet wel bijna de Holte Berg zijn. Mooi fietsgebied. Met een nieuwe koploper. Senza Kanjers voor Kanjers. Ploeg uit de Achterhoek. Die hebben zich de laatste jaren ook wel stevig laten zien hoor. Met een aantal goede renners. Natuurlijk Gijs Leemrijsen die tegenwoordig bij Jumbo-Visma rijdt. Maar ook in dit peloton een aantal renners die zijn doorgestroomd. Zoals Joren Bloem. Rijdt voor Tour de Tietema. En natuurlijk ook Jelle Johanink. Hij rijdt tegenwoordig voor Ablok, Nederlands kampioen bij de elite zonder contract. Dus je kan wel zeggen dat het opleiden werkt. Ah, dat soort teams zijn ook onwijs belangrijk. Ik vind soms ook wel dat dat soort teams eigenlijk te weinig waardering krijgen. En, ja, en ook eigenlijk dat het te vaak gebeurt dat de DSM's en de Jumbo-Visma's eigenlijk een beetje met de eer gaan strijken. Oké, inderdaad. Zij zetten de puntjes op de i wat betreft het opleiden. Maar er is natuurlijk al een heel opleidingstraject aan vooraf gegaan. Dat betreft, de UCI heeft dat redelijk scherp binnen ook. Volgens mij gaat het gebeuren vanaf juni, juli ook een vergoeding. Of ze willen dat eigenlijk de World Tour teams, die de talenten uiteindelijk oppikken, ook een, ze willen dat die teams een vergoeding gaan uitbetalen. Een soort voetbalachtige. Ja. Voetbal is dat al gebruikelijk, al normaal. Het gaat dan om volgens mij €2000 per jaar. Dat dan een renner bij een opleidingsteam heeft gereden. Dus nou, mooi, mooie ontwikkeling. Tegelijkertijd denk ik ook wel dat het sommige renners een beetje in de weg zou kunnen gaan zitten. Dat betekent dus dat een World Tour team, zeg maar, een gemiddelde belofte dus minimaal 4 keer €2000 moet betalen. Of in ieder geval de teams waar hij voor heeft gereden. Ja, als die al niet heel overtuigend is, ja, dan kan ik me voorstellen dat een World Tour team bedankt. En gewoon voor wat meer zekerheid gaat. Dan moet ik vooral bijvoorbeeld, wat denk ik al een mooi voorbeeld is hier, is bijvoorbeeld Jan Maas. Daar zou dan best een prijskaartje aan hebben gehangen voor zijn huidige werkgever. Hij heeft er behoorlijk wat jaartjes over gedaan om in dat profpeloton terecht te komen. Zal het hier, het is koers. Tim Marsman probeert het. Winnaar van Loire-Cher een paar weken geleden. Komt uit Hattem in de buurt van Zwolle. Dus eigenlijk, ja, het is net te ver hier vandaan om hier wekelijks heen te gaan. Dan moet je ook helemaal Zwolle door natuurlijk. Hij is afgelopen week wel op de fiets hierheen gekomen om te gaan verkennen. Marsman in orde. Wil zich graag laten zien en dat doet hij goed. Vorige week ook in de slag om Woensdrecht zagen we hem vaak van voren. Loire-Echer, weer zo'n wedstrijd die toch wel wat confronteert. Vooral ja, mij met mijn leeftijd. Lang geleden. Je hebt er ook ooit een keer gewonnen. Ja. 2004? 2005? Ik ben niet vast op het jaartal. En dat is een tijd geleden. In mijn jonge jaren. Mooie koers. Een renner van wielerploeg Groot Amsterdam. Die aansluiting weten te vinden. Terwijl hier achter in beeld. Dat lijkt me Gary Heckman. Ja, de marathon gaat, hè. Goh, en dat via aan zijn benen. Dat is een dijen. Daar moet je niet tegen sprinten. Ja, maar pas op, hè. Hij... Dit jaar denk ik, heb ik nog niks van hem gezien, maar af en toe dan pakt hij wel eens een sprintje op de racefiets.
Ja, zeker in de criteriums is die ontzettend sterk. Club zullen hier even langs het peloton rijden, daar achterin. Hij gaat al wat jaartjes mee, hè? Op de schaats, die Gary. Leopard is hier ook aanwezig. Gereden zo goed in Olympia's Tour, wonnen daar het eindklassement. Toen reden ze voornamelijk met een Deense selectie, terwijl nu vooral Luxemburgers aan de start staan. Hoe zat het ook alweer met dat team? Was dat niet Riewal en precies, Leopard die samen ging? Precies. Doorgegaan eigenlijk aan een soort van fusie, toch? Beide teams kregen volgens mij net het budget niet rond. Besloten dus de krachten te bundelen. Ja, wel misschien wel een van de sterkste teams in het continentale circuit. En nu dus ook in de Ronde van Overijssel actief. Een van die buitenlandse ploegen die hier aan de start staan. Elkhoff Kasper, dat is ook zo'n Tsjechische ploeg die we vaak zien, staat vandaag ook aan de start. Volgens mij is dit de Teutenberg, kop van het peloton. Tim Thorn Teutenberg, vooral baanrenner, hè? Ja, ik weet het niet. Ja, inderdaad. Heeft in ieder geval zijn sporen al verdiend op de baan. In het zesdaagse circuit, maar ook tijdens wereldbekers en de zogenaamde Champions League wedstrijden. Maar ik verwacht ook eigenlijk wel iets van hem op de weg, hoor. Nou, Jordan Habet zagen we daar ook zitten. Renner van Metex Solowatt met zijn gele helm. Wat is eigenlijk Solowatt? Solowatt is zonnepanelen. Ah, kijk. Vooral die zonnepanelen in glas, glastechnieken. Dus dat is wel booming natuurlijk in deze tijd. Habet is hier op de kop. Renner die afgelopen week nog derde werd in een Belgische koers in Maltongeren, een nationale wedstrijd. Hij is in orde. ...21 jaar nog maar. Echt zo'n jonge renner die hier probeert nog die stap te maken naar de profs. Een chaos van renners door elkaar heen, langs paaltjes, over het fietspad om deze rotonde zo snel mogelijk te nemen. Ja, daar kwam je net iemand tegen die ook weer op de stoep reed, waardoor je voordeel alweer helemaal weg was. Onwijs opletten geblazen. Dit soort secties. Of, nou ja. Je kunt die rotonde ook niet helemaal overzien. En een keer doemt dat paaltje op. Of dat vluchtheuveltje of stoeprandje. En de drempels. Steeds hoger. Die zijn er ook veel hier. Ja. Ja, je moet een ontzettend snel reactievermogen hebben. Holten. Dat is het dorp waar we net uitgereden zijn. Wie daar vandaan komt. Wie daar nog altijd woont. Theodor Roy, ja, hier trouwens. Nou, hier die rotonde weer hier zien. Goed te zien wat ik bedoelde. Ja, inderdaad. Je weet, als je de rotonde opdraait, weet je niet waar je uitkomt. Dan moet je toch op het laatste moment nog eventjes aan je stuur trekken. Een fractie van een seconde moet je dan dus beslissen wat je gaat doen. Ga ik over dat... Houd ik mijn ideale lijn of moet ik over dat heuveltje heen springen? Ik moet ook nog rekening houden met de renners voor je en naast je. Ik heb altijd geroepen dat ik nooit weg wil uit de Randstad. Maar we kijken nu al behoorlijk lang naar beelden vanuit de lucht. Het is toch wel schitterend hier, hè? Ik zou nooit naar de Randstad gaan. Zo hier Hartijs de Vries zich weer laat zien. Jelle Johanning erachteraan. Ik had dit niet verwacht. Hij was zelf optimistisch natuurlijk voor de start. Hij zei ook van... Ja, ik start alleen als ik echt in orde ben. Maar goed, ik dacht in orde genoeg om zo'n wedstrijd gewoon uit te rijden. Maar hij is supergoed in orde. Als je dan bedenkt dat hij echt een hele periode gewoon niks heeft kunnen doen. Ik bedoel, was alleen maar aan het revalideren. Thijs de Vries is in ieder geval terug. Ja, mooi om te zien. Laat zich zien.
Jelle Johannink. Ja, dat breekt hoor, daarachter. Dit is een mooi groepje. Er valt een gat omdat daar een paar renners tussenuit schoten, omdat ze gewoon niet konden volgen. In ieder geval dus Johannink en De Vries. Ja, er valt toch wel een gat. Komen er nu wel renners aansluiten. Ik denk dat we kunnen stellen dat de finale is begonnen. Met nog 50 kilometer te gaan, terwijl we Holte weer indraaien. Oh ja, daar wilde ik net wat over vertellen. Theo de Rooij komt hier vandaan. Oké. En woont hier. Voormalig directeur van Rabobank. Dit is wel een grote groep die nu weg dreigt te rijden. Alleen het valt ook meteen weer stil, wordt achterom gekeken. Dat is vaak niet een goed teken. Het is ook een beetje inherent hè, aan deze koersen. Aan dit peloton. Oh, dan Tupalik. Dan lijkt hij weer op. En die ooit nog veldrijder was. Heet ook in de ploeg van Mathieu van der Poel. Toenmalige Corendon. Mooi, de gastenwagens ernaast. Staartjes contract gehad, denk ik, hè? Glimp van de renners proberen op te vangen. Ja, ik weet het niet. Tupalik. Volgens mij won hij... Hij reed in ieder geval bij Corendon. Ja, hij won een rit in de Ronde van Noorwegen of Arctic Race. Ja, en dat was dan voor Mathieu van der Poel, die toen zijn ploeggenoot was. Sauerland, dat is de ploeg die nu probeert weg te rijden daar met dat grijs en die gele fiets. Team Bridge Lane. Ploeg uit de andere kant van de wereld. En Nick van der Meer. Nick van der Meer moet ik zeggen. Minder dan 50 kilometer. Ja, we kunnen ons opmaken voor de finale. We gaan nog een hoop mooie dingen zien. Zometeen richting Markelo, waar ook weer een klim op ons staat te wachten. En dan rijden we richting Rijzen. Hier op de Markeloze weg, waar de finishstreep is getrokken. En nu valt het even stil. Alsof ze echt zichzelf klaar willen gaan maken voor die finale. Wist jij... Trouwens dat wij van geluk mogen spreken dat wij hier zitten vandaag en dat dit peloton kan koersen? Nee, dat wist ik niet. Nou, vertel. Er was nogal wat stress in de organisatie. En een beetje ja, hetzelfde verhaal als voorafgaande Arno Wallaert Memorial, de politie. Het even leek het erop dat de politie niet voldoende capaciteit had voor deze wedstrijd. En ja, zij konden dat pas eigenlijk vrij laat garanderen dat het uiteindelijk toch nog goed ging komen. Er heeft niks over in het nieuws gestaan, maar nee, ja, tot een week of twee geleden verkeerden ze nog in onzekerheid. Ik sprak vanochtend even met de organisator en nou, die heeft toch wel wat slapeloze nachten gehad. Ja, dat kan ik begrijpen. Als je zo'n wedstrijd opzet. Ja, en dan zijn de meeste kosten natuurlijk al gemaakt. Alles staat gewoon al in feite in de startblokken. Maar ik ben wel benieuwd. Het is natuurlijk wel een beetje een thema hè, momenteel, of dit jaar. De politie en de motorbegeleiding. En dus ook eigenlijk toekomstzekerheid van veel wedstrijden. Mooi, hè? Zo, die weg... Onder de snelweg door. Ja. Ik weet niet, ik zou het nou dan jammer vinden als coureur dat de snelheid niet wat hoger ligt. Gewoon om zo lekker door die bochten te racen. We gaan richting de Markeloze berg. Waar ook weer een sprint ligt. Sprint voor de bergpunten. Een bergklassement. Ook aan deze koers verbonden. En dan ook nog een
tussensprint gehad in Vroomshoop. Gewonnen door Stijn Lamberdink. Frank van den Broek weer op kop. Met achter hem Timo de Jong, Marien Bogert, Tim Marsman, Toepalik zat daar ook. Lindeman geeft wat aanwijzingen. Weer een klein gaatje. Dus een 9 à 10 man proberen weg te rijden. Voor alle mensen, voor alle koersliefhebbers die vandaag zijn afgestemd op de Ronde van Overijssel. En niet op de Vuelta voor vrouwen of de Giro, maar Van Vleuten heeft de Vondeling uit de trui gereden. Ja, ik wou terugkijken. Ik had het opgenomen. Oh, sorry. En dan ga jij het nu verklappen. Goh, wat moet ik vanavond doen? Waarschijnlijk voor heel veel andere mensen. Oké, sorry, sorry. Had je even een seintje moeten geven? Wat moet ik nu doen? Had ik je even uitgezet. Martens Pluto probeert het weer. Leuk verhaal hoor, die renner uit Letland, tegenwoordig woonachtig in Den Haag. Heeft meer een Haags accent dan een Lets accent. Oh, vraag ik me af hoe een Lets accent klinkt. ik wilde net gaan vragen. Ik sprak nog even met hem vlak voor de start. En ik vroeg hoe het was en hoe hij zijn fietstoekomst ziet. Maar ja, hij was een beetje zonder ambitie. Die heeft hij wel gehad, maar heeft het een beetje opgegeven. Dat klinkt wat negatief, maar hij vindt het machtig mooi nog. Wielrennen, ook op dit niveau. Maar ja, zijn profambities die heeft hij een beetje laten varen. Hij vertelde dat hij ook al een poosje studeerde. Bedrijfskunde. Goede vriend van Ide Schelling. Ja, gaan regelmatig samen trainen. Maar hij vond zichzelf ook al oud, 26 jaar. Koos Jeroen Kers bij de wagen. Ja, dat is tegenwoordig voor de camper. We zagen net in die kopgroep van 4. Daar zat Koos Jeroen Kers bij. Een renner die heel veel heeft gewonnen in criterium. Zoals hij echt ontzettend sterk in. Dat heeft hij heel wat jaren gedaan. En helemaal niet zo heel veel klassiekers. Toen we uiteindelijk wel wat meer klassiekers gaan rijden. En meer... ook wat etappekoersen in verre orde, want ooit de rit vond het algemeen klassement, volgens mij in de Ronde van Iran. Dat soort wedstrijden reed Koosje van Kerspil. Nu vooral de Nederlandse wedstrijden in het shirt van TWC De Kempen. Ja, De Kempen die maken zich al een beetje op voor de omloop der Kempen over een paar weken. Dat is voor hun het kampioenschap, de koers, de Champions League, daar moet het allemaal gebeuren. Voor zo'n ploeg als TWC De Kempen. Ja, ook nu toch wel wat regioploegen aan de start. Natuurlijk OWC, het Oldenzaal. Daar zagen we een renner op de deelnemerslijst staan met de achternaam Velers. Denken aan Tom Velers natuurlijk. Ja, ik sprak hem ook even. Na vorige koers, een van de vorige Holland Cup wedstrijden, kwam hij al te sprake. Maar ik wil het nu weten ook, dus ik heb hem gewoon even aan zijn mouw getrokken. Vraagt van, hoe zit dat nou? Ben jij familie van Tom Velers? Hij was familie, maar hoe dat nou precies zat, dat kon hij me ook niet vertellen. Maar ook hij, net als Tom Velers, dus geboren en getogen in Oud-Marsum. Ze kennen elkaar ook, gaan wel eens fietsen. Ja, dicht bij Oud-Marsum ligt dan weer Denenkamp en daar komt Jelle Johanning vandaan. Die we hier op kop zien. Dus dat kan je ook zeker een plaatselijke renner noemen. Ik ken er nog één, denk ik. Ik heb het nu niet gecheckt, maar misschien kun jij mij corrigeren mocht ik het bij het verkeerde eind hebben. Herman Snoeyink staat waarschijnlijk op de erelijst. Dacht het wel. Ja, zeker. Snoeyink, ja. Ik ga even opzoeken in welk jaar dat was. Dat was al een tijdje geleden. Ik vertelde net al over mijn ronde van de Overijssel. En dat er nogal wat aan vooraf ging. Dat je dus bij Tegelt ook al in die selectie moest knokken. En die plekjes waren schaars en duur dus. 1978 was het. We reden dan wel wat trainingsweekendjes. Voorbereiding op
Overijssel. Maar ja, dan vertrokken we wel eens vanuit Denenkamp, want daar woonde Herman Snoeink, die toen ook verbonden was aan het team. En dan reden we die trainingskoers hier in de buurt, Enter. Markelo was volgens mij ook nog één. En dan maakten we 5, 6, 7, 8 uur. Maar Snoeink, die toen inmiddels al lang met pensioen was, die reed gewoon mee op zijn 50. Ik weet niet, hij was toen ergens 50, 55 jaar oud. Jelle Johan Henk op kop. Een paar seconden voorsprong genomen. Ja, met die 42 kilometer is dat natuurlijk een zware dobber. Ja, dit zijn dus ook echt lastige punten hoor. Lastige secties in dat parcours. Ja, wordt aangemoedigd. Hier zien we de aanval. Vanuit een bocht. Hij fietst gewoon net iets harder dan de rest. Daardoor krijgt hij die voorsprong. Terwijl hij hier de tussensprint pakt. De Markeloze Berg. Nou, nou een auto van Jumbo-Visma staan? Dat leek er wel op, ja. Dat scout hem misschien wel. Nieuw talent. Ja. Ook zij proberen nog die 2-3 puntjes te pakken. Voor de bergtrui hier op de Markeloze Berg. En dan weten we waar we naartoe gaan. We zijn in Markelo. Ja, over 20 kilometer komen we. Oh, hier gaat het bijna mis. En volgens mij ging het hier vorig jaar ook al mis. Op deze plek, in deze bocht. Dit is een aardig bochtje hier in Markelo. Dus vorig jaar ging het hier mis en nu dus weer. Het is echt een scherpe bocht. Ik ben benieuwd hoe het peloton daardoor herkomt. Dat gaan we hier zien. En ook een paar renners die moeite hebben die bochten te houden. Het is daar allemaal vrij nieuw als ik het zo zie. Ook het peloton er nu doorheen. In Markelo. Door het centrum. Langs de supermarkt. Hekman nog steeds in dat laatste wiel. Hij heeft gezelschap gekregen. Ken je hem nog? Ja, ik ken hem zeker. Een renner die de afgelopen weken veelvuldig in beeld te zien was. Casper van der Woude van Jan van Arkel in dat geel met die rood-witte band om zijn schouders. En dan krijgt hij nog een renner met zich mee. Van Alink. Ja, toch wat mooie klasseringen bij elkaar weten te fietsen, die Van der Woude. Nou, we spraken ook even met hem voor de koers, over de afgelopen koersen en over de toekomst. Casper van der Woude, de man in vorm. Afgelopen weken ging het goed. Een paar dikke uitslagen gereden, vandaag een ronde van Overijssel, een koers die jou zou moeten liggen. Ja, dat is een beetje heuvel op, heuvel af. Zo, meestal ligt dat wel aardig. Ik ben benieuwd hoe ver ik kan komen. Dus, ja, het is een goede ploeg aan het vertrek, sterke jongens. Dus hopen dat ik me weer met hun kan meten. In de wandelgang hebben wij vernomen dat wat continentale teams interesse hebben getoond. Hebben ze jou zelf al gebeld? Nou, dan hebben jullie meer vernomen als ik zelf, denk ik. Dus hoe zeg je dat? Ik heb nog weinig gehoord. Ja, dat betwijfel ik. Ik heb toch andere informatie. Ik ben benieuwd. In ieder geval is wel zeker dat hij volgend jaar niet meer voor een clubteam fietst. Ik ben wel benieuwd welk team het uiteindelijk gaat worden. De favorieten mengen zich. Martijn Budding met de stickers op zijn knie. Timo de Jong. En Martin Spluto daar. Die rennen daar zonder handschoenen. Terwijl we hier die bocht weer gaan zien in Markelo. Jelle Johannink. Moet daar rechtsaf, vol in de remmen, anders gaat hij die bocht niet halen. Daardoor kwam het peloton wel opeens dichterbij en zit hij dus weer in het peloton. Pluto gebaard, meerijden jongens, dit is een mooie groep. Timo de Jong daar dus, Martijn Budding, Casper van der Woude, Jelle Johannink, Martin Pluto die daar dan net ietsje voor rijdt.
Ik weet zeker dat ik daar nog een renner van Volker Wessels zag. Dat is wel de ploeg die het hier moet gaan doen, hoor. De hoofdvestiging van Volker Wessels zit in Rijzen. Dan ben je natuurlijk nagenoeg verplicht om hier te winnen. Ook twee man daarmee in het eerste groepje. Nu gaat het snel. Ja, een groepje. Klein gaatje. Timo de Jong. Daan van Sint Maartensdijk. Gaat hij het dan proberen? De renner uit Zuidland. De renner van Ablok probeert het dicht te rijden. Lange renners, Stijn Appel misschien wel. Lars Loijs, ook zo'n lange renner van Ablok. De bocht om, langs de boerderij. En binnendoor. Ja, dit mag dus officieel niet. Ze proberen het in ieder geval. Tietema daar, ja. Tietema, wel de manier om eraan te blijven hangen. Hier gaat het snel, Ablok. In die smalle baantjes hier. Wat een geweld. Bochtje naar bochtje naar bochtje. Ze gaan die renners hard door deze bochten. Ja, ook steeds harder. Dat heeft toch alles te maken met, met de banden waar ze tegenwoordig mee rijden. Die zijn een stuk breder ook. En ja, dat zorgt er dan weer voor dat ze ze minder hard op hoeven te pompen. Ja, de boer ploegt voort. Hier toch wat renners die aan het harken zijn, vooral om erbij te blijven. Koos Jeroen Kers daar in de laatste wiel. Zometeen de Herkerberg. Ja, het is niet echt. Ja, het is niet echt een berg. Er zijn ook geen punten te verdienen. Wanneer mag je een berg noemen eigenlijk? Als er een streep op staat en punten te verdienen zijn. Dat is een beetje mijn. Ja, in de koers. In de koers. Ja. Maar goed, ik bedoel als gemeente. Niet het, of denk je dat ze hetzelfde criteria handhaven? Dat denk ik ook, ja. En het gaat nu wel hard. Tim Marsman. Rennen van Ablok meteen in zijn wiel. Wat proberen ze hier nu, Mark? Ja, ik vraag me af of ze zelf weten wat ze hier proberen. Ja, er zijn natuurlijk een aantal mannen, een aantal teams die willen gewoon een harde koers. Dus daarom trekken ze een aanval. Nu valt het weer stil. En je hebt natuurlijk gewoon wat opportunisten die weten dat, dat als ze niks proberen, ze kansloos zijn. En die hopen gewoon weg te geraken met een groepje. Maar ja, het gebeurt toch ook wel vaak dat renners, of dan hebben ze gewoon opdracht gekregen om de koers hard te maken. Maar ja, dan is het niet helemaal hun eigen idee daarbij. En dan zien ze aanvallen, dan zijn ze weg en dan houden ze vervolgens hun benen stil. Dus er blijkbaar dan niet zo heel veel zin in hebben of ja... Een beetje inherent aan, aan koers. We zien het natuurlijk niet alleen in deze wedstrijden. Ja, en hier... deze mannen die zijn eraan, hoor, voor de moeite. Hier hebben wat renners het lastig. Als ze geluk hebben, dan valt het straks weer volledig stil. Mike Vliek, die we hier zien lossen van Haling. Als gaat ze vooruit. Als je zeg maar weet te overleven tot aan de lokale omloop... Van 7,2 kilometer, denk ik. 7,1, ja. 7,1. Ja, dan ga je de koers wel uitrijden. Maar als je met achterstand aan die omloop moet beginnen, dan is het sloes. Nog 15 kilometer en dan komen we voor het eerst door op de Markeloze weg hier in Rijzen. Pluto. Opnieuw. Pluto trouwens. Derde werd hij toch in de topcompetitie, laatste topcompetitiewedstrijd. In de Fokker slag om Woensrecht. Tweede of derde, in ieder geval op het podium. En dat was na Koningsdag, toch? Ja, dat was 3 dagen na Koningsdag. Ja, ik zag dus op zijn Instagram dat hij nog een technofeestje had bezocht. Maar dan toch wel knap. Dus vervolgens werd hij dus 2 dagen later
tweede in. Tweede de slag om Moensknecht. Ja, ja, straffe nee, man. Dan doe je het goed. Werd ook derde in de Arne Wallert Memorial. Ja, ik vond trouwens wel af of hij daar bij water een bier heeft gehouden. Martens Pluto dus. Het Casper van der Woude, Rick Ottema. Mooi groepje. Het is weer dus weer een groepje die een aantal meters voorsprong heeft. Maar ik heb zo'n vermoeden dat als je weg wil komen, moet je in ieder geval een renner van Volker Wessels met je mee hebben. En het liefst ook een goeie. Want anders wordt het gewoon weer dichtgereden. Zoals we hier zien. Je zou gewoon ploegleider kunnen zijn. Als ik dan gewoon aan de finish mag zitten en naar een scherm mag kijken, dan zou het perfect zijn. Ja, op zich. Het ligt er een beetje aan natuurlijk wat wij allemaal te melden hebben. Maar op zich geven commentatoren vaak best handig of relevante informatie tijdens de uitzending. Het zou op zich nog niet eens zo raar zijn als je als renner de optie zou hebben om gewoon in één oortje gewoon naar het commentaar van een koers te kunnen luisteren. Nou, tegenwoordig hebben we een aantal World Tour ploegen beeldanalisten in dienst. Vaak een ploegleider die gewoon tijdens de wedstrijd tv kijkt. Dat kan vanuit huis zijn, dat kan vanuit de bus zijn. En dan de ploegleiders in de auto van informatie voorziet. Ja, dat merk je natuurlijk ook wel bij die profkoersen. Dat renners, zeker als je ze vraagt naar de strategie, naar de tactiek, dat ze wat terughoudend zijn. Dat ze daar liever niet al te veel over willen delen. Dat ze gewoon bang zijn of schrik hebben dat die informatie bij verkeerde terechtkomt. Het valt weer even stil. Zodra ik dat gezegd heb, probeert er weer iemand weg te rijden. Renner van Alink. Is dat weer Rick Ottema? Het lijkt er wel op. Krijgt Vermeldvoort met zich mee? Ja, ik wilde net zeggen, we hebben er nog niks van gezien. Maar dat kan die natuurlijk. Ik bedoel, als geen ander, hè. De koers lezen. Maar... Tim Marsman, daar ook. Casper van der Woude. Jelle Johannink. Ook als je dus hier in het laatste wiel zit, dit bochtje loopt redelijk goed. Maar dan soms zie je de voorkant van het peloton al een halve kilometer verder. Dan weet je dus dat je op dit stuk, wat dan nog moet komen als je achteraan zit, dat je daar ongelooflijk hard moet gaan of moet afzien. Dat er ook, nou, zoals je hier ziet, gaatjes vallen. De 8 man worden we ingelopen. Is dat Dissel? Lijkt er wel op. Beat Cycling Club. Bram Dissel. Nou, die missen nog geen overwinning, toch? In ieder geval ja. In de topcompetitie of Holland Cup, Nederlandse bodem, zitten er wel een paar keer dichtbij. We zijn goed bezig dit jaar, dan vorig jaar natuurlijk echt wel een slecht jaar. We zijn goed teruggekomen met onder andere Bram Dissel, die zich vaak van voren laat zien. En dat is natuurlijk ook wat waard. Wordt nu overigens weer ingelopen door de voorposten van het peloton. Ja, Dissel inderdaad, bezig aan een goed seizoen. Ik was vorig jaar lange tijd onzeker of die überhaupt wel mocht blijven. Nou, in ieder geval het teammanagement daar een goede beslissing mee gemaakt. Dit jaar toch wel een van de gangmakers daar in het team. Ja, het is lekker weer. Er waren wat kleine buitjes voorspeld, maar voorlopig nog niet gezien. Er is ook bijna geen wind en dat zorgde ervoor dat we vanochtend dus heel relaxed waren bij de start. Maar dat zorgde ook voor dat een aantal renners nu nog redelijk fris zijn. En dat belooft wat voor de finale. Dat kan nog wel eens een spectaculaire finale gaan worden en daar hopen wij natuurlijk op. Over zo'n 11 kilometer zijn we voor het eerst over de streep. En dan gaan we beginnen aan 3 lokale ronden van 7,1 kilometer. En dan weten we dus wie de opvolger wordt van Koen Vermeldvoort die vorig jaar wist te winnen. De juffrouw van de wc bij de startlocatie vandaag, die was het niet helemaal met jou, of die is niet helemaal met jou eens over dat de renners redelijk relaxed waren. Er waren nogal wat renners gestrest die last minute naar de wc moesten om hun boodschap te doen. Nou, die wc's zagen eruit, wist ze me te vertellen. Ik zal de details besparen, maar... Ja, meestal zegt dat toch wel iets over de stress in het peloton.
Ja, deze koersen zijn natuurlijk ook zo onvoorspelbaar. We zijn weer op de provinciale weg. Het moet dan de N752 zijn. Peloton breed uitgeslagen over de weg. Stilte voor de storm. De mannen van A-blok. Kop, kop. Dit is die Erika Berg gehad. Wat weet je eigenlijk van dat team, dat Elkov Kasper? Ja, dat het een ploeg is die al heel wat jaren rondrijdt. Echt een Tsjechische opleidingsploeg, kan je wel zeggen. Met een aantal ontzettend ervaren renners, maar ook jonge talenten. Die hier allemaal van start gaan. Michael Borrels bijvoorbeeld, dat is een renner die we vooral kennen vanuit het veldrijden. Goed, en Tupalik ook zo'n veldrijder die hier vandaag aan de start staat. Ja, Elkhoff toch al wat heel wat jaren rijdend in dit peloton. Overigens het broertje van Adam Tupalik, Jacob Tupalik, rijdt vandaag ook in de Ronde van Overijssel. Die rijdt voor het opleidingsteam van IF Education. En zo zijn er nog wel wat renners. Ja, er hebben nog wel meerdere broertjes toch in het peloton. Ja, de gebroeders Jens en Kelvin van den Dol. Jozef Tcherny, dat is de Tsjech waar ik net eventjes aan moest denken. Die start vandaag in de Giro voor Remco Evenepoel. Rijdt bij de ploeg van Evenepoel. Nou ja, schrijf hem maar op en die voor vandaag. Dus, ja, en die reed dus ooit bij Elkhof. Bij de Tsjechische ploeg die hier ook aan de start staat. Pakt overwinning in de proloog. Ronde van Roman hier, niet zo heel lang geleden. Jozef, Johannik. Opnieuw Jelle Johannik, het renner uit Denenkamp. Ja, die laat zich wel zien hier in zijn koers. Kent hier natuurlijk elk stukje van de weg. Ja, absoluut voordeel als je het mij vraagt. Wel, ja, vandaag de weersomstandigheden maken het wel een stukje makkelijker. Ja, maar wat je al zei, je wil hier natuurlijk ook niet achter in dat peloton verzeld raken. Dan moet je elke bocht natuurlijk een stuk harder gaan rijden. Ja, ik hoorde me net zelf zeggen, de weersomstandigheden maken het wat makkelijker. Ja, als je dat afmeet aan de inspanning die de coureurs moeten leveren. Maar misschien is het wel makkelijker als de wind wat harder waait. Want dan krijg je wat sneller selectie. En als die eenmaal heeft plaatsgevonden, ja, dan hoef je ook wat minder te stressen, wat minder te drukken. Wat minder je ellebogen te gebruiken om van voren te blijven. Dat kost toch wel een hoop energie hoor. Zoals nu is het toch de hele tijd een beetje vechten, een beetje duwen en trekken. Om van voren te blijven om in juist de positie zeg maar weer aan zo'n klimmetje te beginnen. Nu zijn er toch nog veel renners die relatief makkelijk een keertje langsop kunnen rijden. Leopard Trek. Of Leopard Tocht moet ik zeggen. Zullen die dan de kaart van Tim Toitenberg trekken? Dat zou me niks verbazen. Dat is toch wel een van de sterke sprinters bij die groep. Hij heeft een rappe benen. Op de baan heeft hij dat al een aantal keren laten zien. Europees kampioen puntenkoers ook. Nou ja, en hij heeft wel wat geluk hè, met zijn genenpakketje. Dat kun je wel zeggen. Terwijl we de Borkot zien vanuit de lucht. Ik denk dat ik vanavond toch eens op Funda ga kijken. Om hier in de buurt te gaan wonen. Ja, het is hier mooi. We zijn dus in die laatste 30 kilometer van deze 69e editie van de Ronde van Overijssel. Een koers met een ontzettend lange geschiedenis. Al heel wat jaren op de kalender en bijna elk jaar ging deze koers gewoon door. Het is 1952 de eerste editie, dus gewonnen door Piet Smit. Ook Jan Jansen staat hier op de erelijst. En we zien ook Tristan Hofman, Rob Harmeling, Rudy Kemna, ook hij op deze erelijst. In 2001 ging de koers niet door vanwege het MKZ-virus, dat is alweer een tijdje geleden. En in 2020 en 2021 ook niet vanwege dat andere virus. En vorig jaar was het dus Koen Vermeldvoort die hier wist te winnen. Kijk. Nou, misschien dat je dit op Funda kan vinden.
Ja, helaas bestaat de Holland Cup maar uit een zestal wedstrijden. Ik weet niet of ik genoeg hypotheek kan krijgen voor dat optrekje. Dat moet lukken. Er is nog een aantal wedstrijden te gaan in die Holland Cup. De Midden-Brabant Poort omlopen over een paar weken. En daarna ook nog de Ronde van de Achterhoek. Daar sluiten we deze reeks mee af. Ik wil nog even terugkomen. Je noemde net een aantal namen van die toch wel een imposante erelijst hier. Maar een naam die mij gelijk opvalt. De winnaar van de editie in 2005, Arno Wallaert. Ja, die wist hij dus in 2005 te winnen. Ja, is er helaas niet meer bij. Maar wordt elk jaar natuurlijk geëerd door de Arno Wallaert Memorial. De vorige wedstrijd in deze competitie. Zo, ondertussen hier op de Markeloosse weg ook aardig wat publiek is aangekomen. Het wordt hier gezellig. En dat is ook niet zo gek, want over 5 kilometer komen de renners hier voor het eerst door. Een aantal rondes doen hier in Rijssen. Leopard heeft het heft in handen genomen. Hebben 3 man op kop gezet. Toch voor Deutenberg? Ah, dat denk ik ook wel. Tim Toorn-Teutenberg. Daarachter de renners van Ablok. Lekkere naam ook wel voor een wielrenner. Tim Toorn-Teutenberg. Van zijn concurrenten op de baan is Philip Heinen. Hij rijdt in het shirt van Ablok. De baan ook al het een en ander laten zien. Hij is nog niet eens zo heel lang op de weg. Ik ben wel benieuwd. Een jaar heeft het gewoon een mooie progressie, die Heinen. Benieuwd of hij vandaag voor een verrassing kan zorgen. Ik denk toch, Daan, als ik zo dat koersverloop een beetje bekijk. Terwijl we weer wat renners hebben die in de aanval gaan. Dat het best wel eens een sprint zou kunnen gaan worden. Ik houd er rekening mee. Ja, of een spectaculaire finale. Dat is in ieder geval al begonnen. 3 man weg, daarachter een groepje van 5 en dan het peloton. Lars Loijs reed daarbij. Was het ook Jelle Johanning die we weer zagen? Het lijkt erop. Volgens mij heb je gelijk. En dan 5 man in de achtervolging met opnieuw een renner van Ablok erbij. En ook Volker Wessels daar aanwezig. En Tour de Tietema Unibet. Nu gaat het hard. Peloton op 1 lid. Loijs. Johanning. Hier zien we het verschil. Er is een renner die wel heel hard de oversteek weet te maken. Is dat Timo de Jong van Volker Wessels? Ja, lastig te zien hè? Vanaf deze hoogte. Ze sluiten in ieder geval aan. En dat was toch wel imposant hoor, hoe hij dat gat dichtreed. Ook door de titel. En pech voor een renner van Ablok. Verschakelt zich eventjes. Ja, rijden die mannen met... Die jij toen volgens mij niet, hè? Volgens mij niet, nee. Nee. Ja, Loijs dus. Kan natuurlijk dat die ketting even klem kan te zitten. Ja, het is zonde. Hij had al aan dat wiel kunnen zitten. Van Sint Maartensdijk, denk ik, die daar aansluit. Mentaal ook lastig, hè? Als je dan... Je calculeert een beetje in. Oké, ik moet nog zoveel seconden in inspanning doen. En dan kan ik rusten. Ja, hij neemt toch gelijk over. Of zie ik dat verkeerd? Nee. Petje af, hoor. Dit is Frank van den Broek weer. Petje af. Paquet zat erbij en Hartijs de Vries. We zien hem alweer. Denk je dat zijn ouders fan waren van Frank van den Broek? Denk je dat er ook na is gedacht? Ja, ik weet het niet. Het is misschien ook wel toeval, hoor. Maar... Johanning zien we hier en dan Daan van Sint Maartensdijk, Lars Lohuis, Paquet is de renner van Leopard.
Ik weet niet of dit A-blok met drie man vertegenwoordigt. Ja, dat, voor nu is dat denk ik prima, maar mochten ze verder weg geraken, dat ja, over het algemeen. Ja, zo ver komen ze niet, nee. Want daar is het peloton alweer. Ja, ja. Gaat hard door. Langgerekt lint. Vallen hier en daar ook wat gaatjes. Ja, die kilometers hebben we nog niet echt over gehad, maar we beginnen wel te tellen. 203 kilometer. Ik meende dat 1.2 koersen niet langer mogen zijn dan 180 kilometer. Ja, dan mag wel meer niet in het wielrennen. Ja. Ja, denk je dat de organisatie daar gewoon... Nou ja, kijk, je wil natuurlijk de Ronde van Overijssel. De naam zegt het al. Je wil zoveel mogelijk laten zien in Overijssel. En dan ontkom je er natuurlijk niet aan om die 200 kilometer in te... Het is nu een ontzettend mooi rondje. En ik denk dat dat ook wel een reden is om dit ook gewoon 200 kilometer te laten. Want daardoor kan je wel nog naar de Tankerberg gaan in Oldenzaal. Om uiteindelijk de Lemelenberg nog te pakken door de Sallandse Heuvelrug en dan terug te komen. Je zou kunnen zeggen, we doen een ronde minder. Of misschien wel twee ronden minder. Maar ja, voor het publiek hier in Rijssen is dat natuurlijk ook wel een reden om hier naar de streep te komen. Om de renners zo vaak mogelijk te zien. Ja, en dan is er natuurlijk nog de historische waarde. Ik bedoel, die koers is waarschijnlijk al sinds 1952 200 kilometer plus geweest. Heideman heeft het in ieder geval moeilijk. Zit hier achterin. Ja, hij reed net ook even op kop, hè. Voor een Marien Bogert nog. Ja, die geval is. Begin van deze koers. We zitten nog wel gewoon bij. Terwijl we hier slingeren naar die Markeloze weg. En dan gaan we ze zo meteen verwelkomen. Voor het eerst hier op de finish. Hier op de Markeloze weg. We gaan de rotonde om. Rechtsaf. Zometeen gaan we nog een keer rechtsaf richting de finish. Jelle Johanning weer laat zich zien terwijl we hier in die laatste rechte lijn zijn. Dan gaan we dus zien hoe de situatie is. Johanning. Dat is Timo de Jonger, Thijs de Vries. Nog drie ronden. Het rondebord staat op drie. Lindeman. En dit is het peloton. Ja, het is nu natuurlijk een beetje opletten. Wat doen die mannen van Volker Wessels? Nog drie ronden hier. Drie ronden van 7,1 kilometer. Wanneer zou Volker Wessels de beslissing nemen om toch voor die sprint te gaan? Voorlopig nog niet in ieder geval. Als ik ploegleider zou zijn, dan zou ik vanaf nu dus voor die sprint gaan. Statistisch gezien, denk ik met Vermeldvoort in dit peloton, hebben ze gewoon de grootste kans om te winnen. Terwijl als je nu gaat aanvallen met je andere renners, dan neem je toch wat risico. Ik bedoel, ook Vermeldvoort is natuurlijk geen 100% garantie dat je met hem de massasprint gaat winnen. Maar toch wel groter dan Timo de Jong voorop sturen. Anderzijds, Vermeldvoort heeft natuurlijk al deze koersen al een keertje gewonnen. En ook hij moet zijn ploeggenoten een beetje scherp en gemotiveerd houden. Plus dus natuurlijk ook nog wat jonge renners die nog vol in ontwikkeling zijn. Hè. Vermeldvoort, dat klinkt een beetje raar, maar zijn carrière is eigenlijk wel voorbij. Ik bedoel, prof gaat hij niet meer worden. Dit is het. De schaafwonde van Marien Bogert. Dit is het. En er zitten een heleboel ploeggenoten. Ja, die hopen natuurlijk vroeg of laat een profcontract in de wacht te slepen. Dus die jongens moet je wel gewoon ook wat gunnen. Ja, verdorie. Aardig valpartij zo te zien. Toch aardig gehavend. In de straten van Rijssen. Ze worden weer ingelopen. En dan is het aan de Tsjechen van Elkhof. Het ziet er toch gelikt uit, hè? Dit tenue.
allemaal kleine renners eigenlijk. Beetje oldschool toch, die kleur samen. Ja, weet je, dat fluo, dat is tot een paar jaar geleden natuurlijk heel erg hip. Ja, mooi. Beetje Italiaans of zo. Ja, met heel veel sponsoren, heel veel namen erop. Ja. Reizen. We gaan reizen nu eventjes uit om dan een bochtje door het bos te doen. En dan keren we weer terug. Dit is de Brekeltlaan waar we dan op rijden. En dan komen we weer bij die rotonde die we net vanuit de lucht zagen. Dan gaan we rechtsaf op de Markelozeweg. Dan richting de AH Terhorstlaan, Burgemeester Knottenbeltlaan. Om dan weer rechtsaf te gaan richting de Markelozeweg. Davide Bomboy, een Tour de Tietema op kop. En dan is het weer Frank van der Broek met Casper van der Wouden. Ja, van der Wouden laat zich weer goed zien. Zag je dat? De renner van Tour de Tietema was niet blij. Hoopte dat zijn ploeggenoten naar voren kwamen. Nou, Bert-Jan Linneman schuift weer mee. Toch een beetje de namen die we de afgelopen uur veel hebben gezien. Ja, ik denk weer naar voren. Het zijn in orde. Het zijn de mannen met de grote motoren natuurlijk. Zoals ik net al zei, 203 kilometer is ver hoor. Is lang. Het is ook een best selectieve koers. Dus ja, die mannen die je nu ziet aanvallen, die hebben gewoon een wat grotere tank eigenlijk. Die ik nog niet heb gezien, zelfs geen glimp, die van heb opgevangen, is Martijn Budding. En ik weet niet of dat positief is of negatief. Nou, hij zat daar net wel bij. Hij schoof net mee naar voren. Budding dus, die won in feite de massasprint, 80 man, klopte die. En, de Fokker slag van Woensdrecht. Opnieuw een aanval. Vier renners weg, daarachter wat eenlingen. Mooi, die smalle weggetjes, je bent zo uit beeld. Ja, wat nu dus ook het gevaar is, we zien eigenlijk al een poosje dezelfde teams de hele tijd in de aanval. Ja, als op een gegeven moment een keer de juiste combinatie van teams voorop is, ja, dan is er niemand meer die daar in dat gat gaat springen of op reageert. En dan kan het in één keer gedaan zijn. Ik vind het toch ook wel weer spannend als je bijvoorbeeld zo'n Vermeldvoort bent. Ook hij, ik bedoel, hij zal zijn ploeggenoten echt wel veel gunnen hoor. Maar ja, het is natuurlijk ook gewoon echt een winnaar. Ze worden weer ingelopen. Nick van der Meer namens Volker Wessels, actief voorin. Hierachter Robin Leuwik. Won een paar jaar geleden nog de ronde van Oldenzaal, hier niet ver vandaan. Nou, Leuwik. Kent de regio ook wel. De familie is van Gerben Leuwik. Maar het kaarsje is nu uit. Waarschijnlijk was dat kaarsje al 10 keer geleden uit. Maar iedere keer dan stel je jezelf weer een nieuw doel. Als je zegt, gaat allemaal net goed daar. Die bocht daar zo bij die rotonde. Maar het is wel interessant hoe dat werkt in je hoofd. Hier bij de rotonde rechtsaf. Dus dat is die Markeloze weg. Dan zien we ze eigenlijk in het verlengde van de finish. Dat zien we hier heel mooi. Dat we vanuit de vaste camera zien we de renners wegrijden. Dan maken ze de bocht. En dan keren ze weer richting de finish. Dit stukje is zo'n 2 kilometer. En zo meteen duiken ze weer het bos in. Dat smalle stukje. Om dan uiteindelijk weer bij die rotonde uit te komen. En dan 500-600 meter. Die laatste rechte lijn. Om dan uiteindelijk hier op de Markeloze weg te komen. Zometeen nog 2 ronden. Enthousiast bochtje. Die auto's
We staan daar toch niet helemaal lekker geparkeerd. Was dat Harthuis de Vries weer? Ja, wielervereniging Jan van Arkel heeft ook nog nooit zo veel beeldtijd gehad. Maar Klaus heeft het wat lastiger. Terwijl we hier op de finish horen dat Jellio Hanink de prijs voor de strijdlust pakt. De renner uit Denenkamp heeft hier dus een prijs gewonnen. Wie we nu in beeld zien en die hebben we eigenlijk de hele tijd nog niet gezien, is natuurlijk Max Kroonen. Dat is een renner waar we zeker rekening mee moeten houden. Zeker als we gaan sprinten. De renner die de omloop van de Braakman wist te winnen. En ook nog een rit in Olympia's Tour. In Assen was hij de beste. Ja, en Nederlands kampioen. Niet zo heel lang geleden. Beide beloften. Dat is beide beloften. Dus dat betekent dat je ook die trui niet aan mag doen bij dit soort wedstrijden. Wat natuurlijk wel heel jammer is. Maar wel logisch natuurlijk. Maar toch zagen we... Een rood-wit-blauwe trui vandaag. Ja, maar... Luxemburgs kampioen. Ja, maar toch ook bij de belofte? Of? Nee, de profs. Okay. Bij de profs, ja. Ja, dat heeft hij heel netjes gedaan. Want er zijn natuurlijk wat goede Luxemburgse renners. Maar Heidenscheid, die overigens nog in dit peloton zit. Opnieuw, Jelle Johannink. Heeft dus al die prijs voor de strijdlust te pakken. Budding meldt zich. Budding daarachter. Nou, Lindeman, die gaat het gat dichtrijden. Budding gaat in ieder geval niks doen. Die houdt het in. Dit is volgens mij niet wat Volker Wessels van plan was. Lindeman, ja, die wil natuurlijk gewoon dat gat dichtrijden met peloton in zijn wiel. Ja, ik zie Pluto nog wel zitten. Heb jij Van Meldvoort nog gezien? Dus even afwachten hoe zijn vorm is. Ja, dit is natuurlijk allemaal eigenlijk in het voordeel van Meldvoort. We hebben hem eigenlijk nog niet of nauwelijks gezien. Even stak hij zijn neus aan het venster. Misschien wel om gewoon zijn benen eens even te testen. Hoe voelt dit nou als ik een keertje op de pedalen ga staan? Ja, hij kan natuurlijk gewoon gokken. Als het een sprint wordt, dan wordt het een sprint. En dan ga ik voor die overwinning in. Anders, ja. Nog twee ronden. Zijn het vier man die een kleine voorsprong hebben. Maar op het moment dat ik het zeg... komt het peloton weer dichterbij. Hey, wat ik me trouwens ook afvraag, zit Bugli er nog bij? Ik heb hem niet meer gezien. Dus ik zie wel wat lichte blauwe helmen van Piet. Het zou toch mooi zijn als die een keertje dat was een aanval. Sprint kan komen. Max Kroonen. Dat zijn donkere schoenen. Krijgt Loos met zich mee, Tim Marsman. We komen bij Boros. Volgens mij is dat Boros die daar reed van namens Elkhof. En het valt weer stil. Renners kijken naar elkaar. Wie is de volgende die gaat aanvallen? Wat een finale zeg. Mooi om te zien. Opnieuw een rennen van Elkhof. Tsjech die weg probeert te rijden. Zit hier nog met een aardig wat renners in dit peloton. We zagen veel van die fluoriserende shirtjes. Tupalik. Winnaar van een rit in de Arctic Norway Race 2018. Ja, zo'n renner moet je toch niet weg laten rijden hoor. Kun je maar beter iemand bij doen. Want wie gaat dit nu dichtrijden? Je zou denken Volker Wessels. Proberen in ieder geval ook. Proberen eigenlijk die oversteek te maken. Dus niet echt het peloton in gang trekken. Anderzijds, het is natuurlijk wel een stuk makkelijker om gewoon één vluchter te controleren dan een groepje. Maar heb je nog zin om iets te gaan controleren met nog maar 12 kilometer te gaan? Nou ja, je kunt er ook voor kiezen, hè, zoals de mannen van Vermeldvoort, om nu juist te gaan controleren, om de boel onder controle te houden, in plaats van al die schermutselingen te laten gebeuren. Maar je moet het wel kunnen natuurlijk. En ja, de koers is denk ik toch wel zwaarder geweest dan we denken hoor. We gaan reizen weer uit en op dat moment breekt het ook een beetje voor in het peloton. Als je nu met 3-4 man weg weet te komen en goed samenwerkt.
Dan kan je zo weer terugkomen bij deze Tupalik. Toch een van de rappe mannen binnen deze ploeg. Het kan best zijn dat hij hier zijn sprint heeft gereden. En zo meteen niet meer aan sprinten toekomt. Maar dat gaan we zo meteen in ieder geval zien. Hier achterin, Oceanisch kampioen met het nummer 137. Hij rijdt dus in een speciaal shirtje. Dan hebben we het natuurlijk over Liam Walls voor Team Bridgelane. Komen helemaal vanuit de andere kant van de wereld hier koersen. Rijden een aantal wedstrijden in Europa, waaronder deze ronde van Overijssel. Ja, als je dan toch een wedstrijd moet uitkiezen om te starten, dan is dat natuurlijk wel de ronde van Overijssel. Een UCI 1.2 met zo'n lange geschiedenis. En de geschiedenis gaat alleen maar verder. Want we gaan op zoek naar de opvolger van Koen Vermeldvoort. Dat was ervaring wat we daar zagen. Even gebruik maken van de slipstream van de motor. De motor deed dat overigens netjes. Ja, Tupalik. Oud veldrijder. Nu dus voornamelijk op de weg in actie. Ja, dit is gunstig hoor. Uit het zicht volgens mij. Dus ik kies ook slim de keer de meest ideale lijn. 7 seconden. Wat gebeurt hierachter, ja. Mannen van Tietema, Volker Wessels. Hier achter in het peloton. Steeds dezelfde renners die het moeilijk hebben. En ik gok dat deze niet meer voorin komen. Dat is wel heel lastig om op dit parcours nog terug te keren. Terug daar voor in het peloton. Kenny Hekman, zou die er nog bij zitten? Ik weet het niet. Ik heb hem alweer een tijdje niet gezien. Er komen hier nog wel wat groepjes door. Die worden uiteindelijk nu ook uit koers gehaald. Die hoeven de laatste twee ronden niet meer te rijden. Hier weer de beelden vanuit de lucht van dit mooie stukje natuur, een mooie stukje Nederland, een mooie stukje Overijssel. De mensen hier hebben ook een goede plek, zitten daar lekker in het gras, zien de ronde van Overijssel voorbij komen. Zo hier de aanval van Tupalik, een hoop ploeggenoten daarvoor in het peloton, net voor de bocht. Zet hij aan en niet veel later is de 26-jarige Tsjech weg. Een renner uit Tabor kennen we natuurlijk vanuit het veldrijden, waar elke keer de wereldbeker is. En gaat hij het volhouden? Dat is dan maar de vraag. Hier rechtsaf, weer op die markeloze weg. Dat is toch wel een voorsprong hoor. 10, 15 seconden. Ja, wel in vorm, zo bewees hij. In het circuit de Ardennes. Met daar 7 in het eindklassement. Met ook tweede in het eindklassement van een rittenkoers in Kroatië. De Istrian Spring Trophy. Was al eens de beste in de Trofeo Umag. 1.2 koers. Ook in Kroatië. Wist ook een andere, nog een 1.2 koers te winnen, de GP Gortica. Ja, koersje dus van hetzelfde niveau als deze ronde van Overijssel. Gaat er dan een Tsjech op de erelijst komen in deze ronde van Overijssel? Het zou zomaar kunnen. Hij heeft een aardige voorsprong bij elkaar gefietst. En wat gebeurt er daarachter? Tietema, Volker Wessels, die moeten toch het gat dicht gaan rijden. En daarachter meteen een renner van Elkhoff. Die probeert het gat groot te houden. Probeert een beetje af te stoppen. Ja, ik denk hij probeert gewoon de boel te verstoren. Nog maar 6 keer eerder dat een niet-Nederlandse renner de ronde van Overijssel wist te winnen. Nu is dan de Tsjech Tupalik de 7e. Timo de Jong op kop. Dat zijn de landgenoten van de Tsjech die hier hebben weten te winnen? Nee, geen enkele Tsjech op de erelijst. Toch wel typerend, hè? Veel van dit soort koersen, als je dan die erelijst bestudeert, dan zie je eigenlijk veelal Nederlanders. Zeker, ja.
Ook de afgelopen 3 jaar een Nederlandse winnaar met Koen Vermeld voor het vorig jaar. En in 2019 Niels Eekhoff. Daarvoor Piotr Havik. Ja, dat was ook een mooie editie. Die editie die Havik wist te winnen. We gaan de bocht om. Dit zijn de laatste 100 meters voordat we de bel krijgen voor de laatste ronde. Nou, en daar komt het peloton. Ze zien hem in ieder geval wel. Ja, de mannen van Vermeld voor het op kop hoor. Die moeten het gat dichtrijden met Timo de Jong, Bert-Jan Lindeman. Daarachter dus een renner van Elkhof. Nou, Vermeldvoort zit daar niet veel ver daarachter. Samen met Martijn Budding ook. Rick Ottema zien we daar. Ja, Pluto. Ja, die mannen die houden elkaar goed in de gaten. Ja, nu kunnen we gaan tellen. Het gat was 10 seconden. Ja, het is nog steeds 10 seconden. En dit is het peloton. Die er alles aan doet om de koploper in te rekenen. Toch wel wat renners die het zwaar hebben. Dat is ook niet zo gek. Stijn Appel, beste leek daar wel een beetje vanaf te zijn. 197 kilometer op de teller. 9 seconden. Ze komen dichterbij. Tupalik op kop. Gaat hij dan deze ronde van Overijssel winnen? Gaat het een Tsjech zijn die hier de overwinning pakt? Mooie echt stilvallen doet hij niet. Knap hoor. Serieuze inspanning levert hij hier. Het is daarachter eigenlijk ook nooit echt stilgevallen. Toch heeft hij 10 seconden bij elkaar weten te fietsen. Loopt een beetje terug. 2-1. Lindeman en Timo de Jong op kop. Nu is het gewoon niet meer nadenken. Eigenlijk moet je ook niet omkijken. Gewoon trappen, rammen. Aerodynamisch mogelijke houding proberen aan te nemen. Hij heeft zijn postuur wel mee. Klein en smal. Ja, ze komen dichterbij, maar of het genoeg is. Het valt weer stil, peloton breed over de weg. Het is niet met overtuiging die achtervolging. Ik denk ook dat de mannen van Volker Wessels eigenlijk gewoon een beetje aan het einde van hun Latijn zijn. Ja, wat doet Tietema nu, de ploeg? Ploeg Tour de Tietema. Ze hebben zich gegroepeerd. Maar als ze willen gaan sprinten met Martijn Budding, moet dat gat eerst wel dicht. Want sprint om de tweede plek, dat is niet wat je wil. Nou ja, ze moeten eigenlijk wel gewoon verantwoordelijkheid nemen. Ik bedoel, ze willen graag winnen. Vermeld wordt met 4 ploeggenoten voor zich. Dan moet het toch haast wel dicht gaan. Ja. Ja, misschien heeft deze man nog een truc speciaal. Kijk, er wordt gewoon te veel getwijfeld hoor, daarachter. Ja, want je zou denken als de renners van Tour de Tietema Unibet en van Volker Wessels samen op kop gaan rijden, moet dit gat toch zo dicht zijn. Ja, maar ik vind, ik zie het, ik snap het niet helemaal. Die mannen van Tour de Tietema, die moeten nu gewoon mee gaan helpen, volle bak. Gewoon niet een risico nemen. Deze man, die moet gewoon zo snel mogelijk dichtrijden, klaar. Nog 5 kilometer in deze 69ste editie van de Ronde van Overijssel. Een Tsjech op kop, eenzaam en alleen. 5, 6, 7 seconden voor het peloton. Adam Tupalik, gaat hij dan deze editie op zijn naam schrijven? Hij kijkt nog één keer achterom. Ziet nog geen peloton hoor. Lijkt een beetje stil te vallen. 4 man van Volker Wessels op kop voor die 5e man. En dan hebben we het natuurlijk over Koen Vermeld voor het winnaar van vorig jaar. Gaat hij zichzelf opvolgen? Ja, dan moeten ze eerst Tupalik terugpakken. Ja, en in die laatste paar 100 meter, dan gaat het snel, hè? Ja, 4-5 seconden zijn dan zo dicht. Ja, ja, ja. Maar dit lijken me toch wel meer. Het gaat hier beetje op en neer. Precies, dat maakt het ook extra lastig. Dus extra knap van deze man. Ja, het valt me echt. Ik snap niet waarom Tour de Tietema nu niet volop meerijdt in achtervolging. Ik bedoel, Budding... Ja, maar te denken van Ablok ook. Zij hebben natuurlijk met Martins Pluto nog een renner. Ja, maar met Budding heb je toch wat meer zekerheid. Ik bedoel, ja, de kans is groot natuurlijk dat Budding geklopt wordt door Vermeldvoort. Maar nu sprinten ze sowieso een plek 2. Als ze Volker Wessels niet gaan helpen. Nou, misschien is het dat toch, hè, dat bluffen. Ja. Jullie hebben Vermeldvoort, de grote favoriet. De man die heel veel sprints wist te winnen. Misschien dat de tactiek is.
Het moet allemaal nog, 3,8 kilometer. Maar hij heeft goede papieren hoor, deze Tupalik. Terwijl Tour de Tietema op kop gaat rijden. Eindelijk. Daar in de achtergrond. Zou je toch moeten denken dat dit gat zo dicht gaat. Minder dan 4 kilometer te gaan. Als die mannen nog een beetje fris zijn. Ja, Bomboy, volgens mij zit er nog goed bij. En ook Thijs de Vries. Al veel krachten, wel veel met zijn krachten gesmeten. En ik meende ook... Stokman. Zag ik ook nog zitten. Ja. Precies, de bewegingswetenschapper. 8 seconden. Dat is weer groter. De snelheid ligt hoog. Trekt behoorlijk op een lint. Ja, aftellen geblazen. Ja, het gat wordt steeds ietsje kleiner. Ze komen wel dichterbij, maar komen ze op tijd? Ja. 8 seconden gemeld. Nog 3,2 kilometer. Beeld vertekent ook een beetje. Ja, mannen van Tietema. We zakken weer af. Peloton is op volle snelheid. Veel harder gaat het niet kunnen. 7 seconden. Ja. Ja, ze zien hem rijden. En we zien de tijd in beeld kleiner en kleiner worden. 6 seconden voor de eenzame Tsjech. En hieraan goed te zien dat het verschrikkelijk hard gaat. Mannen worden gewoon pats uit het wiel gereden. Tour de Tietema samen met Volker Wessels, kop over kop. Ja, ze weten wat ze moeten doen. Ze komen de bocht uit. Ja, dit gaat een last. Dan moet ik oppassen met wat ik zeg. Maar dit wordt een lastig verhaal, denk ik hoor. Ik bedoel, in een sprint zo'n 5 seconden. Ton op volle snelheid. En een valpartij. Hier in de slotfase nog een valpartij. Een aantal renners die hier op de grond liggen. Die doen vandaag niet mee. Die gaan vandaag niet winnen. Een aantal renners van Elkhof die hier liggen. Ja, Bio er gelijk bij, ja, na de valpartij zo te zien. Terwijl Tupalik weer op die brede weg is. Dat is niet in zijn voordeel, de markeloze weg. Ze kunnen hem bijna aanraken. En dan, met nog 2 kilometer te gaan, wordt het dan alsnog die sprint. Of gaan we nog een renner zien die het op het laatste moment probeert? Het kan natuurlijk zijn dat als ze hem terugpakken, dat dat dan stilvalt. Tupalik nog steeds weg. Ja, het zijn vooral de mannen van Volker Wessels, hoor. Tietema doet niet zo heel veel in die achtervolging. Maar die mannen die zitten hartstikke kapot, volgens mij. 2 kilometer. Tupalik blijft doorgaan. Peloton weer wat breder. Dat kan betekenen dat het iets langzamer gaat. Maar ook Tupalik heeft het zwaar. Die laatste 2 kilometer is het voorbij. Adam Tupalik met nog 1700 meter te gaan. Wordt hij toch echt ingerekend door het peloton. En gaan we ons opmaken voor een sprint. En is het Max Kroonen. Een renner die hier ook zou kunnen winnen. Die laatste meters dichtrijdt. Max Kroonen van Volker Wessels. Is het Kroonen die dit laatste gat gaat dichten. Het lijkt er wel op. Het moet en zal dicht. Max geeft alles wat hij nog heeft. Met achter hem zijn ploeggenoten. Alles voor de sprint van Koen Vermeldvoort. En wie zien we daar nog meer? Martijn Budding zit daar ook. Casper van der Wouden. Schuif naar voren in het geel, via het gras. Ja, hij is eraan voor de moeite, Tupalik. Ja. Hij blijft doorgaan, hè? Man verdient een standbeeld, hoor. Echt knappe prestatie. Het is dat de prijs voor de strijdlust al is uitgereikt. Maar ja. Die kon ook zeker wel naar Adam Tupalik. Hebben we vandaag vaak gezien. Nu is het opmaken voor de sprint. Max Kroonen nog steeds op kop van het peloton. Met daarbij ook Rick Ottema. We zien Pluto naar voren komen. Martijn Budding met nog een ploeggenoot met zich mee. Hier die laatste bocht. De laatste bocht. En dan maken we ons op voor de finale. Laatste 500-600 meter. Volker Wessels blijft gas geven. Hier hebben we natuurlijk Koen Vermeldvoort. Koen Vermeldvoort met de gouden schoenen. Ja, waar zit Koen Vermeldvoort? Daar volgens mij positie 7, 8, 9. Zit ietsje ver. Ja, nou, dat kan natuurlijk hè, bij deze aankomst. Boros trekt de sprint aan. Ja, voor wie? Ja, de renner nog in zijn wiel. Pluto daar oprecht. Pluto moet er wel een hele lange sprint gaan doen. Ook Budding zit daar nog bij, raakt ingesloten. Koen Vermeldvoort komt er nu uit. Koen Vermeldvoort komt eruit. Gaat hij zichzelf opvolgen? Het lijkt er wel op. Of komt Martijn Budding er nog overheen? Is het Koen Vermeldvoort? Ja hoor. Koen Vermeldvoort wint de 69e editie
van de Ronde van Overijssel. Hij volgt zichzelf op. Koen vermeldt voor het. Nick van der Meer komt applaudisserend over de streep. Hij wint hier de Ronde van Overijssel. En het moest van ver komen. En hij mag zijn ploeg ontzettend dankbaar zijn. Vooral Max Kroonen, die laatste meters dichtrijdt, wordt hier gefeliciteerd. Koen vermeldt voor het wint. De Ronde van Overijssel, de topfavoriet, maakt het waar. Krijgt de felicitaties van Daan van Sint Maartensdijk. Prachtige overwinning voor Vermeldvoort. In het Hol van de Leeuw wint hij hier de thuiswedstrijd voor Volker Wessels. En dat voel je wel. Vermeldvoort wint hier opnieuw de Ronde van Overijssel. Vorig jaar wist hij hem voor het eerst te winnen. En nu pakt hij hem gewoon weer. Wat een ploegenspel. Wat hebben ze ervoor gewerkt? Volker Wessels. Die hier de wedstrijd op zijn naam schrijft. Een prachtige overwinning voor de ploeg uit Rijssen. Zo kan je dat wel zeggen. Een thuiskoers. Afgelopen weken vaak verkend. En uiteindelijk winnen ze hier de wedstrijd. Vermeldvoort. Dolblij. En Max Kroonen. Die het laatste gat wist te dichten. Ben jij godverdomme sterk, jongen. Dank, maat. Dank, jongen. Lekker Max, die jongen. Perfect, hè? Ik wou er gewoon niet meer voor. Oh, ben jij sterk, jongen. Godverdomme. Wat ben jij sterk. Dat zijn de woorden van Koen Vermeldvoort naar Max Kroonen. Wordt door Pluto nog gefeliciteerd. Feest bij Volker Wessels. Die Max Kroonen. Wat deed hij een beurt? Terwijl we hier de sprint nogmaals zien. Is het Vermeldvoort die er nu tussendoor komt. Is het Martijn Budding. Ja, van voren leek hij nog dichtbij te komen. Maar kwam toch wel tekort. Zeker tegen deze Koen Vermeldvoort. Pluto zien we daar ook nog. En is dat Tim Toorn-Teutenberg die daar tweede wordt. Dat lijkt er wel op. Voor Martins Pluto. Die als derde over de streep komt. Daan van Sint Maartensdijk die sprint aantrekt voor Vermeldvoort. En wint hier met overmacht. Koen Vermeldvoort volgt zichzelf op. In de Ronde van Overijssel. Een prachtige overwinning. Tim Toorn-Teutenberg leek me daar tweede te worden. Wordt hier gefeliciteerd door Martijn Budding, uiteindelijk vierde. Blijdschap bij Koen Vermeldvoort. Hey jongen. Nee, juist niet. Krijgt de felicitaties. Ze maakten er een spannende finale van. Deze Ronde van Overijssel. De afgelopen weken waren er wat twijfels over Vermeldvoort. En de slag om woensdag kwam die er niet aan te pas. Nou, het linies. Werd hij geklopt door een andere Rick Ottema. Maar vanochtend bij de start was Vermeldvoort ontzettend relaxed. En dat laat hij zien. Al denk ik niet dat hij de laatste kilometers heel relaxed is geweest toen Tupalik wegreed. Is het uiteindelijk Vermeldvoort die hier de overwinning pakt. Ja, hier zien we het goed. 2, 3, 4 fietslengtes. En is het Tim Toorn-Teutenberg die hier tweede wordt voor Martin Pluto. En dat is de top 3. En Budding uiteindelijk vierde. En zo ziet verliezen eruit. Hebben ervoor gevochten. Maar uiteindelijk worden ze vierde.
Teutenberg dus tweede. Baanrenner van Leopard. Die uiteindelijk als tweede over de streep komt. Die gaan we straks ook zien. Hier op het podium. En dan is het Pluto die derde werd in deze ronde van Overijssel. Hier zien we de winnaar. Kleedt zich even om, doet zijn haar goed. En is klaar voor het interview. Ik vermeld Voort die hier de overwinning pakt. Tweede overwinning in de ronde van Overijssel. Maar ja, dat was lange tijd absoluut geen zekerheid. Niet? Nou ja, die hebben toch aardig wat mannetjes op moeten roken die laatste 15 kilometer. Nou ja, ik denk dat we het eigenlijk de hele tijd wel onder controle hebben gehouden. Ik vind het vooral verrassend om te zien dat er niemand komt helpen op anderhalve rennen van Tietema. Laten ze eigenlijk ons alles opknappen. En, ik vraag me dan af waar rij je voor een tweede plek of zo, maar uiteindelijk... Als die jongens van ons zo hard rijden, dan ik denk dat we het altijd wel onder controle hadden. Tuurlijk was het het leek even dat hij weg zou blijven. Maar je weet altijd dat zo'n peloton toch nog heel veel gang krijgt in de finale. En vooral Max, ik denk dat hij 3 kilometer op kop heeft gereden. En dat hij ten zijn eentje eigenlijk die sprint helemaal voorbereidt. En uiteindelijk gaat daar hem aan. En ik hoef er op 150 meter maar even uit te komen. Ja, wanneer wist je zeker dat je om de overwinning kon gaan sprinten? Nou, ik denk eigenlijk wel met ingaan van die laatste ronde. We zagen hem de hele tijd rijden. En ja, je weet dat iemand alleen hier ook wel gaat sterven. En wij zaten daar denk ik nog met 5 man. Dus ja, dan moet het normaal gezien met de mannen die we dan hebben wel goed komen. Dus toen had ik er wel vertrouwen in. Ja, je hebt een palmarès om u tegen te zeggen. Maar toch moet ook Koen Vermeld voor toch af en toe wat zenuwen hebben. Zeg maar als je die laatste paar 100 meter in gaat. Nou, ik moet zeggen dat ik naarmate de wedstrijd vorderde me steeds beter begon te voelen. En als je dan zo gebracht wordt door de jongens. Natuurlijk dan wil je het heel graag afmaken. Dus dat geeft wel bepaalde zenuwen. Maar... ik heb er dan wel vertrouwen in, vooral met Daan nog voor me, die eigenlijk ook heeft kunnen sparen tot de laatste kilometer. Ja, dan had ik wel heel veel vertrouwen in dat, ondanks de beetje zenuwen, dat het wel goed ging komen. Hoe gaan jullie dit vanavond vieren? Nou, ik denk dat een deel van ons morgen alweer koers heeft, dus we zullen eens even zien wat we gaan doen. Succes en veel plezier vanavond. Dank je. De winnaar van de 69e editie van de Ronde van Overijssel. Mooie overwinning voor Koen Vermeldvoort. Die hier deze prachtige editie op zijn naam schrijft. Dit was alweer de 4e wedstrijd van de Holland Cup. We hebben nog de Midden-Brabant Sportomloop en de Ronde van de Achterhoek. En met deze beelden sluiten we af. Tot de volgende keer. Search for you all night long, dreaming I want